Ga middel op. Ja, schijt. Oké. Beetje, zet ze maar neer. Nou, die gaat erin. Doe maar Lars. Hey! Help hem! Nou, allemaal kan nu. Goed zo, jongen. Goed zo, jongen. Doe maar Lotte. We gaan naar voetballen. Jammer, Jot. Hey! Was hij, Jot? Goed. Schieten! Hey! Zag je, is echt gewoon. Ja. Jot! Jot! Trospeeltje. Goed zo! Ja, je moet even je naam in hoor. Oh ja hoor. Mooi hoor, joh! Kijk! Wat drinken? Rustig pakken. Ja, mooi man, helemaal mooi. Doe maar Twan, kom op! Zo jongen, lichaam erin. Hey! Vijf of 4? Mooi hoor. Kom op, hè. Steen doen. Dat is ook al eigen. Ja. En we zijn weer los. Ja, door, door. Pak hem, jongen. Hey! Nou, die staat erop hoor. Wat op? Wat je al, hè? Hè, kom. Ja, keurig. En nog een keer, pak hem eens. Doe maar. Ja, Jammer. Ja, ik ga het doen. Klaar. Hey. Kijk. Vooruit, jongen. Ja. Jammer. Ik vond je ook al wat enthousiast klappen, maar dat is... Keurig, Lotte. Pak hem, Rustig, pak hem. Oei. Hey, kom maar, Kas. Goed gedaan jongens. Klasse mannen.